Iedereen uit Tilburg die kent de Nijkaart van vroeger. Dus daar kom ik vandaan. Daar ben ik geboren in het Lijnsheiken. En nu woon ik in de binnenstad van Tilburg met trots. En vooral dat ik daar mijn draaiorgels heb staan. En daar ga ik elke dag mee draaien. Tilburg, dat is mijn stad, zeg maar. Ja, dat komt dat je echt een Tilburger bent. En nu is Tilburg zijn eigen helemaal aan het vernieuwen. Dat moet ook. Hè. Je kunt niet van het oude blijven, maar die historische gebouwen, dat is jammer. Die hadden ze moeten restaureren en laten staan. En nu, als je nu kijkt in Tilburg, dan zie je niks als van die hoge flatgebouwen. En ja, dat is toch een beetje jammer. Kijk, en als je naar een Preda of naar een Bosch gaat, dan zie je in de binnenstad toch nog heel veel allemaal oudere huizen. En dat mis je toch wel in de binnenstad hier van Tilburg. Ik ben Mandy, ik ben 20 jaar, ik woon in Tilburg. Ik kom ook officieel uit Tilburg. Ja, overdag zit ik momenteel veel thuis. Ik werk momenteel niet. Ja, ik vind Tilburg wel leuk. Ja, ik ben wel een echte Tilburger. Ja. Ik vind het wel goed dat ze dat doen. Alleen ja, ze moeten zich wel gedragen. Het is niet de bedoeling dat ze zich gaan misdragen. Het is steeds mooier, want je hebt nou ook spoorpark bij Centraal. Dat vind ik wel echt heel mooi gemaakt. En ja, als je die toren in gaat, je moet niet die toren in gaan als je hoogtevrees hebt, want dan komt er niet levend beneden. Ik heb wel een beetje hoogtevrees, ja. Yeah. Ik ben er ook nog niet in geweest. Ik wil dat wel gaan doen. Ja, ik ben het nu wel gewend, hè. Alleen in het begin was het al heel erg wennen. Ja, waarom? Dat is een goeie. Ja, die mondkapjes. Ik heb een bril, dus dan beslaat hij ook gewoon gelijk, dus dan zie ik weer niks. Ja, dat vind ik wel een beetje lastig, maar ja, het moet. Ja. Team Jouw Winkelkast wil voor alle mensen over de hele wereld een mooie boodschap gaan brengen. Wij wensen alle mensen, ondanks alles, toch een mooie kerst en een gezegend en een heel sterk nieuwjaar. Mijn naam is Mariette Berkelmans. Ik woon op de Europa hier in Tilburg. Mijn boodschap en het bericht voor de wereld is omdat mijn hart bij alle mensen is. En niet bij één persoon, maar omdat het voor alle mensen betekent. Mijn hart is bij iedereen, maar niet bij één persoon, maar voor alle mensen. Ongeacht welke rang of stand, zo hoort het, vind ik. En niet voor mezelf alleen, maar voor iedereen. Kijk is voor mij. En niet in rang of stand, maar voor mij. Ja, ik hou van mensen. Ik ben een mensenmens, dus ik hou van mensen. En dan maakt het niet uit waar dat ze vandaan komen. Een mens is een, ja. Mijn hart is voor iedereen. Niet alleen voor blanke mensen of mensen met een andere nationaliteit. Voor iedereen. Dat zit in mij, Shiva. Dat heb ik gekregen van bovenaan. Ko is hier in Tilburg. En ja, hier ontmoet ik ook heel veel verschillende nationaliteiten. En daardoor is een stukje van mijn hart hier ook in Tilburg. Niet alleen omdat de winkel hier is, maar voor alle mensen ook, zeg maar, die ik hier in de winkel kan ontmoeten. Het oude Tilburg, ja, zeg al, mijn vrouw, ja, dat miste zeker. Ja. Maar ja, dat komt even ook camerawerk gedaan. Ik heb al de kermis-tv gedaan. En als je ziet de kermis van 1993 of de kermis van nu, dan zeg je, ja, dat is helemaal anders. En verder zie je niks in die landen. En die mensen die willen ook hier gelukkig zijn. En dan kun je die mensen wel gaan verstoten. Wat heb je eraan? Kijk, een zwarte man of een blanke man, ze zijn alle twee hetzelfde. Ik zeg altijd maar van, ben goed voor elkaar, respecteer elkaar, heb je respect voor elkaar. Dan kom je al een heel eind. Als je dat voor elkaar kunt krijgen, dan ben je ver. Kijk, dat die mensen daar in Oekraïne, dat is heel triest. Dat die mensen
daar weggejaagd worden en ze moeten vluchten voor die oorlog van Poetin. Ja, dat is toch triest, of niet? Zo zie ik het. En die mensen moet je hier ook opvangen. En ik ben blij als ze bij me naar een draaioren komen en staan die mensen, hé, dat is leuk. Dat vind ik ook leuk. Kijk, en die mensen geven ook geld hè, in jouw bakje. Die zeggen ook dat in die landen kennen ze geen draaiorgel, hier wel. En dat is gewoon leuker ervan. Ja, en dat vind ik heel erg leuk voor die mensen. Dat is ook wel leuk, maar toch, heel veel mensen zeggen toch, ik ga veel liever bijvoorbeeld in de binnenstad van Den Bosch winkelen en naar Breda als in Tilburg. En waarom? Ja, dat je niks als nieuwbouw ziet. Ja, kijk, de binnenstad is nu ook heel leuk, hè? Dat is heel mooi, ze zijn het helemaal goed aan het opknappen. Kijk, de samenleving hier van Tilburg, die mensen, ja, er zijn er heel veel. Ja, net wat ik zeg, die accepteren elkaar en dat moet ook. Hè? Kijk maar, er zijn natuurlijk altijd mensen bij die zeggen van, nou, die mensen moeten weggaan. En, ja, waarom? Ja. Leef goed, het belangrijkste wat je met elkaar moet doen. Maak geen oorlog of ruzie, er gaat er niks aan. Helemaal niks. Ga goed met elkaar om. En dat is wat ik dan wil zeggen van, ga zo door. Hè? Zorg goed voor elkaar. Ook voor de ouderen, want heel veel ouderen hebben het slecht nou. Hè? Ja. Die mensen zijn alleen. Kijk, en ik merk zelf bij mijn draaiorgel, als er dan een oude man of een oude vrouw die zegt, meneer, is het toch leuk? Wij gaan doen met leuke muziek. En die mensen die genieten ervan. En dat is toch leuk voor die mensen ook. Kijk, want er zijn heel veel mensen van die ouderen die alleen zitten. Hè? Dat is, ja, en dat is al erg zat.